Ooit was het leven van de man simpel. Hij at vlees, dronk bier, keek enkel naar vrouwen en voetbal. Maar plots verloor hij zijn mannelijkheid. Hij begon zich in te smeren met dagcrème, kruidenthee te drinken, zijn ballen te scheren en zelfs zijn eigen hemden te strijken. Maar er is hoop. Twee echte mannen met maar één missie. De man terugzetten waar hij ooit stond. Dit is het Man Liberation Front. Welkom heren, welkom bij het MLF. Ik zou zelfs meer durven zeggen, Filip. Goedenavond, beste heren. Welkom bij het MLF. Welkom ook Jan, Piet, Joris en Jeff. Wij gaan ons amuseren. En de vrouwkes ambeteren. De nieuwe man een lesje leren. En de Jan zijn ballen scheren. Excuseer, Filip, mijn ballen scheren? Ja, dat was maar om te rijmen, gekkerd. Strooi de boodschap in het rond. Nu is het Man Liberation Front! Ongelooflijk. Je hebt het gezegd, onwaarschijnlijk. Gezegd hè, dat ze gingen applaudisseren. Ja, maar nee, kerels, jullie zijn het MLF-publiek, ja? Jullie zijn eigenlijk de mannen onder de echte mannen. En jullie gaan applaudisseren met een stukje musical dat je hier ziet. Een musical, jongens! Ten eerste, er is maar één ding erger dan over uw gevoelens praten. En dat is al zingend en dansend over uw gevoelens. Musicals zijn niet mannelijk. Dat doen we niet. En ten tweede, wie zijn de helden van de musical? Dat is die Timo Descamps en een Koen Krukke. Nee, Jan Schepens. Maar dat zijn echte maar rolmodellen he, voor de mannen. Eén ding is er gewoon, Jan Schepens. Ja? Katja Ritsaar. Musicals zijn het tegenovergestelde van mannelijk, dat doen we niet. Nee, en wij voegden de daad bij het woord en Filip en ik, wij zijn naar een musical gegaan om daar de mannen te overtuigen niet naar binnen te gaan. Hier is de musical, hè. Denk dat je, ja, je zit verkeerd, denk ik. Als man naar een musical gaan. Ah, je komt die vrouw afzetten of zo. Ja, ja, ja. Is het van moeders? Het familie of zo dat meespeelt en je wilt die plezier doen of... Nee. Ik ga gewoon niet echt naar binnen zeker. Jawel. Je meent het? Ga daar niet mee. Een cadeauke van mijn vriendin. Ah, een cadeauke van u voor uw vriendin. Als het voor te scoren is. Hoe is het begonnen? Leg het eens uit. Ja, je kent dat hè? Nee, wij kennen dat niet. Nee, ze waren eigenlijk op zoek naar een café. Ah, goed. Echt niet waar. Ah, het is niet goed. Nee, we gaan naar de musical. Oei. Ik kon eens even nieuwe man spelen. Ik kon eens mee naar de musical. Ja, ik ben vrouw vergezellen. Nee, je moet van uw vrouw. Ik moet van mijn vrouw. Dat begint met een musical en binnenkort staat hij in vrouwenondergoed. Allee, wat. Ik heb mijn vriendin hier afgezet en die wil daar eigenlijk niet van allemaal te amuseren. Respect, man. Oh, ja. Sound of music. Dan wordt dat lachen. Hier. Wij hebben hier voor u de wisselman. Dus die gaat met vrouwen of met de mama mee in de zaal zitten. Die reageert perfect op wat jij wilt dat hem reageert. En wij gaan zoals echte mannen een pintje pakken. Nee, deze keer niet. Ja, niet onder de snoep, hè. En we gaan ons eens goed amuseren en eens naar de voetbal zien. Wat denk je? Oké. Okay. Ik heb de kistjes. Zo, dat is eentje voor madameke. Nou, daar ben ik mee. Zo, eentje voor u. Eentje voor de wisselman. Pak ze goed vast. En geniet ervan. Salut, hè. Oh, wijze. Voilà. Toch één man gered van zijn ondergang.
En dat is eigenlijk wat wij met onze uitvindingen ook willen bereiken. Mannen redden van hun ondergang. Philippe? De uitvinding van deze week heeft Jan al aan. De MLF partyjas. Deze jas is speciaal ontwikkeld om u op feestjes zo mannelijk mogelijk te kunnen gedragen. Ik zal even de situatie schetsen. Hè. Ja. Je komt op een feestje, uw vrienden nemen allemaal wel wat pinten op en jij bent nog nuchter. Dat is lastig, hè? Nu, dus kijk, wij hebben daarvoor de Jupsup ontwikkeld. De Jupsup is een zetpilletje met het equivalent van 6 pintjes. Gewoon even inbrengen. Momentje, alsjeblieft. Ja. Voilà, en je kunt mee met de maten. Allee, zeg het goed. Fact. Ja, okay, natuurlijk, het gebeurt wel als je zo een paar pintjes op hebt, dat je al eens een klein hongerke krijgt. Daarvoor zitten er natuurlijk ook altijd een paar latte ribbekjes in de jas. Maar stelt nu dat een DJ ineens Tears in Heaven van Eric Clapton begint te spelen. Je hebt wat gedronken, dus het kan zijn dat je op die moment wat emotioneel wordt. Nu, daarvoor zit er... Daarvoor zit er in deze jas een product. Waardoor dat je ervoor kunt zorgen dat je vrienden niet zien dat je aan het wenen bent. Zal ik even de vriend spelen? Jan, zijn jij aan het wenen? Nee, Filip, dat is niet aan jou. Gerrit! Pas op. Het probleem met zo'n DJ's is ook dat die natuurlijk altijd When the Rain Begins to Fall kunnen beginnen draaien. Ja, dat is op zich niet zo erg, maar toch zijn er mannen die zelfs nuchter dan ineens de neiging krijgen om daar heel enthousiast op te gaan dansen. Gelijk de Davy hier. Voor zo'n mannen hebben wij de MLF dansregulator. Dat lijkt op een gewoon geweer en dat is het ook. Voilà, er wordt niet meer gedanst. Het voordeel aan deze jas is ook eigenlijk, je kunt hem altijd dragen. Altijd en overal. Ja, Philippe. Altijd en overal man zijn, dat is misschien een beetje te veel van het goede, want het is toch al gebleken dat mannen met hun mannelijk gedrag soms wel overdrijven, hè? Het kan zijn dat mannelijk gedrag al eens uit de hand loopt. Zeg, ik heb een dan net gestaan. Так, пора на работу, деточки. О, что случилось? Ты еще здесь? Не могу, я сегодня дежурный по станции, во вторую смену. Погоди, погоди, Борисович, давай еще по одной. Не-не-не-не, вы знаете, как у нас с этим делом сложно, а? Не надо тебе, Борисович, писалось, еще по одной, выпей, успеешь на свою работу. Одной больше, одной меньше. Давай, Борис, еще по одной. Уговорили, хорошо, хорошо. Вы что ж, деточки, хотите, чтобы завтра весь Чернобыль узнал, что я сегодня на службу не вышел, так? Мана, het lachen kan jullie nu stilletjes aan wel vergaan, want het moment is aangebroken dat iemand van jullie het zal opnemen tegen onze man, Liberation Fighter from Hell. Moest onze fighter verliezen. Dat kan natuurlijk niet. Dan winde deze ijskast gevuld met bier! Om het in de woorden van de Reggie te zeggen, waar zitten die handjes? Ja. Daar springt er een recht, dat gaan we niet doen, die is te zelfzeker. Jij mocht komen. Goeiedag. Hoe is uw naam?
Tim. Tim. En wel, ik heb ooit nog een hond gehad. En ik heb die Blackie genoemd. Ja, omdat ik dan een betere naam vond dan Tim. Maar goed. Hij staat hier al in onze catacombe te briezen natuurlijk. De man die dat alle wenkbrauwen zal laten fronsen. De broekjes zal laten volschijten. Hij is nog nooit in een vat vol wonderdrank gevallen. Maar toch geeft hem de Nobelix het pak van zijn leven. Hier is de man, liberation fighter from hell! Wat een opkomst, man, weer al, zeg. Ongelooflijk. Fighter, welk wapen heb je erbij om de team te verslagen deze week? Een bokkaarten. Een bokkaarten, of wat? En wat gaat het doen, man? Manille, pokeren, wiezen, kleurenwiezen? Om troost te trekken. Ja, ze is zotse, man. Dat gaat hij niet aan kunnen, serieus. Team? Voorzichtig, hè, man, want zo'n kaart dat kan scherp zijn, hè. Impact maar een kortje. Laat die kaart zien, Tim. Dat is zes. Het is voor een aaskas, hè, zot. Je pakt een zes. Ja, dan kan je het je gewoon hoger pakken. Team. En een applaus voor onze fighter, de man in de Asian Fighter Welkom mannen bij het tweede deel van het MLF, het programma dat van mannen weer echte mannen wil maken. Niet wil maken, maar zal maken, Filip. Wij zullen doorgaan tot alle nieuwe mannen uit Vlaanderen verdwenen zijn. Het zal niet gemakkelijk zijn, want de uitvinders van de nieuwe mannen, de vrouwen, die zullen die blijven verdedigen tot ze gewonnen zijn. We moeten blijven strijden, zij aan zij en hand in hand. Oh, Filip, hand in hand, erover. Zij aan zij. Voilà. Ja, kerels, we moeten verbroederen. Want dan alleen kunnen wij tegen de vrouwen winnen. Want als er iets is dat zij niet doen, dat is samenspannen. Nee, elk jaar zie je terug in programma's gelijk Expeditie Robinson en zo. Vrouwen kunnen niet aan hetzelfde ziel trekken. Nee. De die eet te veel. Ja. De die stelt haar eigen naam. Ja. De die eet te weinig. Voilà. En dat is een zwakke plek, hè? Ja. Jaloezie. Wat kryptonite voor Superman is, is jaloezie voor vrouwen. We hebben er trouwens een schoon voorbeeldje van. We hebben een knappe griet de straat opgestuurd om te gaan flirten met nietsvermoedende mannen. Nu, die mannen vonden dat wel heel leuk, maar hun vrouwen niet echt. Nee. Hé, hey, maar ik ken u toch van ergens, niet? Nee? Van waar? Allee, sorry. Het uitgangsleven of zo? Nee? Wel, ja, zeg jij een keigoeie vriend van een Tom? Nee, van een Tom Deals? Nee. Nee? Wat is uw naam dan? André. André. My choice. Hé, hey, maar ik kan hem dus bij komen zitten. Zeg maar, jij komt mij wel heel bekend voor. Zeg, jij geen keigoeie vriend van een Tom? Nee. Ah, wat is uw naam dan? Het is Leandro. Hoe? Leandro. Leandro? Ja, ik ben Joyce. En ik ben lief. Hey. Allee, wat gaan we nog doen vandaag? We zijn eigenlijk gewoon aan het praten met elkaar, want we hebben elkaar een tijdje niet meer gezien. Ja, ja. Maar wat ga jij nog doen vandaag? We gingen samen naar de cinema met mijn ouders. Ah, ik weet niet wat je morgen te doen hebt.
Ah, ik ben er net even gaan shoppen. Ik heb een topje gekocht. Vind je mooi? Ja? Ik zou ze nog eventjes lingerie moeten gaan halen, maar dan zien, ja, dat je misschien even mee wilt gaan of zo, hè, dat je... Nee, sorry. Nee? Ah, het is spijtig. En van waar, kind je? Ja, van het uitgangsleven. Niet voor het een of het ander, maar vind je dat erg om door te gaan? Ja. Hey! Ja, ik kijk goed met u. Ja. Ah nee, ik zit even op de groenplaats. Ik ben Leandro terug tegengekomen. Ik had hem al even niet meer gezien. En hij heeft wel een vriendin, maar het is maar een zutje. Ja. Ah, goed. Oké, okay. Bye bye. Allee. Goed. Als je het niet erg vindt, dan gaan wij ons ergens anders zitten. Ah ja, oké. Okay. Blijf eens zeker meer. Het is tijd om ons nu te verplaatsen in de leefwereld van de nieuwe man, om hem zo beter te kunnen begrijpen. Ja, we gaan onze harde mannentaal even achterwege laten en we gaan praten op een manier die zij begrijpen. Dit is het Front zonder naam. Weer gezellig. Ja, zeer gezellig. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van het Front zonder naam. Wij willen het vandaag eens hebben met jullie over de lijn. Filip, zijn er vandaag geen warme hapjes te verkrijgen? Oh, potjandorian. Dat ben ik helemaal vergeten. Ik zal snel nog iets gezonds en creatief bereiden met deze willekeurig geselecteerde ingrediënten. Mooi. Wat ben je aan het doen? Ik ben een sms'je aan het versturen, want het is 10 minuten geleden dat ik mijn vrouw nog heb laten weten dat ik ze graag zie. Maar bij deze is het verstuurd. Erg attent van dank je, ja. Hier, neem al een rijstkoek in afwachting van de hapjes. Dank je. Volledig bio. Dan zal ik het ondertussen hebben met de mensen over woorden die steeds meer en meer de kop opsteken. Zoals er zijn Weight Watchers, Omega 3, vetarm, caloriearm, evenwichtige voeding. Het zijn toch allemaal termen die behoren onder de noemer dikke vette zever. Als er iets is wat een man niet doet, dat is op zijn lijn letten. En daarom de spreuk van deze week. Vrouwen die eten, mannen die eten. Ja, en om onze spreuk van deze week toch wat kracht bij te zetten, heb ik ook een heerlijke salade gemaakt die perfect past bij de spreuk. Ik heb hier een tapenade en wat olijfjes, wat humus, koriander, komkommer. En die gooien we dan gewoon in het frituurvet. Lekker. Goeiedag, heren. Of ik kan nu toch wel zeggen meisjes. We zitten in de helft. Ja, dus een tijd begint echt wel te dringen, hè, dames. Echte mannen hebben geen schrik. En dat gaan jullie bewijzen door plaats te nemen in deze auto. Ik heb ooit nogal een zwaar accident gehad en dus ben ik sindsdien bang in de auto. Dus ik zag die auto komen en ik wist onmiddellijk van ja, deze proef zal ik niet winnen. Wacht, mannen, wij vonden het niet cool, hè? Ik vind het een beetje een Jeannettenbak. Een Jeannettenbak, ja. Hè? Dus we gaan deze auto pakken. Dat is 10 keer rijden.
hem. Oh, nee. Dat is van jullie broek te plussen, zo grap als dat ding. Verschrikkelijk snel. Oké, dames. We hebben hier Niels Lagrange en Jeffrey van Hooijdonk. Twee toppiloten. En die gaan met jullie een beetje zotjes doen op het plein hier. Het gaat er eigenlijk om wie zijn hartslag het laagst kan houden, die wint en mag naar huis. En de rest bewijst weer al eens dat ze geen echte mannen zijn. Dat is niet mijn wereldsnelheid. Ik Grijs was een nieuwe man, vrees ik. Ik heb het alles gedaan met een vergelijkbare auto, ben een Ariel Atom rondgecrossed en ik wist dat dat een ongelofelijke kick was, dus ik kon me er wel een beetje op voorbereiden. Voorzichtig, hè. Ik denk niet dat er een levend mens is dat daar gewoon heel rustig onder kan blijven. Eén voordeel, ik heb zelf nog geen rijbewijs, maar ook een rijbewijs. Ik heb dat mijn gewend van op laten mee te rijden, dus ik dacht van dit is mijn moment gewoon rustig blijven. Hup, mijn handjes! Geen hetzelfde als vrouwen, nog ietsje sneller toch? Mijn vrouw lijkt beter. Rijdt beter? Wat is uw hartslag nou, Luc? 104. Dat begint dat, hè? Dat is goed, dat is gelijk dat ik kan joggen eigenlijk. En? Dat van wens? Hij is toch een beetje shaken zo. Ja? Nu ligt uw haar goesten. Erik, zie je dat zitten? Ja. Ik blijf me afvragen waarom je meer dan helemaal heeft. Je stapt er dan in en je denkt van nee, ik ben niet bang. Oud hier. Wij goed vast. Hier goed vast. En hallo. Nee. Dat is een antrim. Hallo. Ja, dus. Ik ben niet bang. Maar ja, zo'n hartslag ligt niet, hè. Ik kan mijn telefoon afzetten. Ah, ja. Want als je zo je moet niet bellen als je aan het rijden bent. Ah, nee. 3, 2, 1. Was toch wat zijn er achter? Ja, maar ik kom niet goed, was wat zijn er moeilijk. Heb je wat gebabbeld onderweg? Nee, we zijn iets gaan drinken. Ah, ja. Oké, dames. De vier die we volgende week zeker gaan terugzien. Erik, hartslag 155. Adriaan, 151. Valt wat tegen, hè, voor mij. Nog een dame dat we volgende week gaan terugzien. Luc, 148. Reggie, 145. De Wouter is deze keer de winnaar. Met 135. De enige grote die er nog was, is weg. Nu blijven er alleen dwergen over eigenlijk. Hè? Het is een beetje blozen voor mietjes, dus, maar ik vind het wel leuk. Hey lady! Wat doet hij nou juist, want wij weten dat niet. Wie is dat eigenlijk? Je werkt voor Sinterklaas. Ja. Hem doen we de lege des heils, hè. We zijn aan het einde gekomen van deze aflevering. Traditiegetrouw gaat Filip nog even door de krantenkoppen. Ja, Hans Otte, openhartig in story. Een jupsup veranderde mijn leven. Gazet van Antwerpen citeert dan weer de moeder van afvaller Wouter van Bellingen. Wolle, jemele, kitoko, jambawa. Tot volgende week.